Het volgende versje, dat is even een nee-versje. Het is voor de helft autobiografisch. Hier, 2, hier, 2, 3, ja. Ik nam me from eens mij uit eten naar een heel duur restaurant waar ik alles van haar weet. Ik voor de eer bedankt, je roept er maar van. En je ziet de hele jongen mijn haar hand in mijn hemd. Ja, easy hit. Ik zei Marcel, doe nou rustig, laat die voet naar gaan. Maar voor een man is het best lastig, dan sterk in die schoen te staan. Dus voordat ik het wist, lag ik mijn haar in bed. Nee, ik hoefde weer geen eten meer, maar van haar kon ik net zijn. Nee, dat is het. De klingen die vlagen door de lucht, je begon een soort van show. En ik was gek, ik kreeg nog, ik denk ik pak haar nou. Je roepte en je raasde en je kreunde wat te lood. Maar je zei niet een spierbe, like zo. En ik dacht, ja, ik dat nou goed. Van de schrik was alles slap, ik klaaide me voortdoor. Je ziet mijn oor in de kop en hier bij mij bedoel. Dat vrommers ha ik nergens jong, maar hem vind ik lang om blad. En als ik hem dit vertellen want zien wie is een echte, dat ken ik. Ik nam me vrommers bij uit eten naar een heel duur restaurant waar ik alles van hem weet. Ik voor de eer bedankt.